Voor het geval dat er een wereldwijde pandemie uitbreekt toevallig. Ja, de wekker ging vroeg vanochtend. Het is nu bijna 7:15. En ik ben momenteel aan het wachten. Attentie alsjeblieft. Om de verspreiding van het corona. Zometeen landt er een vliegtuig vanuit Nieuw-Zeeland met heel veel Nederlandse passagiers. Waaronder onze Telegraaf-collega Erik. Ik wacht ze even op. Waar komen jullie vandaan? Ja, Nieuw-Zeeland. Nieuw-Zeeland. En ja. Hoe lang zijn jullie daar geweest? 4 weken? 5? Ja, dat klopt. Ja. Was het moeilijk voor jullie om terug te komen? Ja. Ja? We hebben denk ik nu iets van 4 weken eerder wel echt weg moeten gaan van een wereldreis. Dus dat, ja, dat is best kloot. Ja, snap ik. Nou Erik, waar blijf je? Jij was op wereldreis. Ja. En nu? En nu gaat het niet door. Ik moet een baan gaan vinden en leven pakken. En wat ga je doen? Geen idee. Dat gaan we nog uitzoeken. 2 maanden geleden ben jij vertrokken. Ja. Had je toen al ooit gehoord van corona? Ja, dat het in China was. Ik denk dat niemand had gerealiseerd dat het zo snel de wereld rond zou gaan. Nee. Hoe lang zijn jullie daar geweest? Ik, 5,5 maand. Ik 3 weken. 3 weken? Ja. Maar 3 weken, dan wist jij dus al wel. Ja, het was wel. Ik moest in zelfisolatie in Nieuw-Zeeland. Dus ik moest eerst 2 weken zelfisolatie en toen ging ze in lockdown. En waarom ben je toch die kant op gegaan? Ja, toen was het nog niet zo erg. Toen was het maar 5 mensen in Nieuw-Zeeland met corona. En in Nederland? Ja, de universiteiten waren net gesloten.